Nes, John nó đã cho mà. Bị cửa ra bạc nes, ta sĩ trầm. Au! Amatan. Nes. Đây là. Một thả đó là phát à. Go! Es John go at the on Amadan. Oh, Sean. Oh, ach, Posti. Posti. Well, fan. Well, a question. Come on. Tarlo. Gosha. Speak you it. Nash, call the poster shaw. Sja. Well, a story in veg. Mesha fentrach rina shiog. Agus beg you a gum rev jury na hiha. Chéad. Glegging specialty. Geef niet in je chatter taring te gaan drie. Kare woku. Bata, kale bata. Bata! Amadan. Shaw. Misje. Tosse. Ach, kan misje gehoord hierna. Tama toch ordu dat je maar een rebogge. Oh, Tarlo. Be kuramach. Nessun poistje. Ga met je posti shaw, ja. Sin een vouwen met je John is toog aan poistje. Trag hem maar. Kuramach. Dat is je aan loog hoor. Zo, Jack. Kuramach. Nesh aan eerles. Yes, ik ga hem maar heen. RDA. Sheer. Amadan. Islia. Nesh, een vartje of goamach. Tagaloor dames je jantogof. Oh. Trag hem maar. Correras en klok. Nesh je stoor. Bij koning uit zijn jog uit Jerusalem heen. Hesp.